Goedenavond dames en heren. Vandaag is dinsdagavond 22/02/2022. Mooie dag. Als je kijkt naar de nummers waaruit deze datum is opgebouwd, alleen maar 2'en en 0'en. Men zegt dat het een hele speciale dag is, een hele belangrijke dag. Omdat alles in principe dan in tweevoudig wordt. Men zegt ook dat het spiritueel bekeken, dat het moment is van Pluto. Maar men geeft ook aan dat op dit moment heel veel grote oude planeten en hun invloeden dus heel erg werkbaar zijn op aarde. Hoe dan ook een hele aparte datum. Voor ons is het dinsdagavond. Het is tijd voor 12 Ulo. En wat we doen met 12 Ulo is dat we altijd weer kijken naar eigenlijk onze overleving, onze structuren voor Bribi, wie we zijn en wat onze voorouders aan ons hebben overgelaten. Wij Afro, of wij Blakabuba Surinamers. Afgelopen keer heb ik het gehad over de wereld van mama Aisa en maakte ik de overgang naar de wereld van Tatayao, de spirituele wereld. Wat ik niet in de gaten had afgelopen week, is dat ik de eerste 15 minuten ik sprak wel, maar ik nam niet op. Dus ik heb eigenlijk voor niks gesproken en de luisteraars hebben niet kunnen horen wat ik heb gezegd. Dus vandaar dat ik eigenlijk dat wat ik afgelopen week heb gebracht, vandaag weer zal vertellen, zodat niemand iets heeft gemist. Waar we altijd naar kijken, is naar de verschillende werelden waar wij en de overige jejes in zijn, waar creatie in zit. Creatie die we snappen, die we zien en die we niet snappen en niet zien. We hebben het altijd over de 3 ons bekende werelden. De celestiale wereld, dat is de wereld waar Atatasrevi of Papasrevi, de schepper God, Edemang van is. De schepper voor God noemen wij Anana. Anana is eigenlijk de Edemang van al het andere wat ik hierna ga noemen. Wij zeggen Anana, Kejamang, Kejampong. Hij is dus Edemang, hij is de scheppervader van de celestiale wereld. Celest betekent hemel. Wij zeggen hemel Kondre. De tweede wereld waar wij ons van bewust zijn, dat is de wereld van de Jejes, de spirituele wereld. Jeje Kondre. Dus je hebt hemel Kondre en dan Jeje Kondre. Jeje Kondre Edemang daarvan, dat is jou, Yahweh. Heel veel namen heeft hij gekregen, omdat er heel veel talen er zijn. Hij is erfgenaam van de kosmos waar wij onderdeel van hebben. Onderdeel van maken en van deelnemen. Dat is zijn erfdeel gekregen van Anana. Wij vallen onder zijn domein. Hij is dus Edemang van spirituele wereld. En dat noemen wij dus de celestiale wereld. Dan heb je dan de zichtbare wereld. De wereld van de materie. Waar wij wezens op deze planeet onderdeel van uitmaken. Wij zijn in principe hier gezet als een soort van Edemang. En degene die onze planeet bezielt is mama Aisa. Mama Aisa is een spirit, is een jeje die gelijktijdig toen de aarde werd gemaakt heeft gezegd dat zij als wijsheid, als jeje deze planeet als het ware als haar assie zou nemen. Deze 3 werelden en in verschijningsvormen kunnen we terugzien in ziel, mind en hart. Wij jeje Tsumas, wij Ningre Kondre of zo om het maar zo te noemen. Wij zeggen onze hogere zelf, onze kleine zelf of ons ego en ons lijf.
We zeggen ook Jeje, Kra en Sting. Je moet ons eigenlijk zien als een vlinder. Een vlinder heeft verschillende fases waarin het is, waar die in ontstaat. Eerst is hij een ei, dan een rups, dan een pop en dan ontpopt hij zich en dan wordt hij een volwassen vlinder. Zo moet je dus ook kijken naar creatie. Wij als mensen worden als zielen geboren bij een hemelvader en een hemelmoeder. Die maken alle zielen in de hele kosmos hebben zij gemaakt. Om hun te bereiken moeten wij hen dus ook Jeyefassi benaderen. Zij zelf hebben een lichaam, net als wij mensen dat hebben. Bestaat uit hoofd, romp en ledematen. Alleen hun lichaam is onsterfelijk. En zij kennen geen dood. Wij wel. En dat is het verhaal van Adam en Eva. Deze 3 werelden waar ik het over heb, zijn werelden dus van Vader, Zoon en de Heilige Geest. Wisdom, wijsheid. Onze hoger zelf, ego, kleiner zelf, onze lijf. Je, Kra, Sting. Ziel, je Dinki en je Ati. Goddelijke intelligentie, etherische emoties en het lichaam met zijn 5 zintuigen. Alles is 3. We hebben het de afgelopen keren heel veel gehad over de 3e wereld. De wereld van de mens, waar de mens koning is. De wereld van Mama Aisa, de planeet Aarde. Terra, een terrestriale wereld. We hebben het veel over gehad. We hebben het erover gehad dat onze planeet haar eigen assistenten heeft, haar eigen werkers. Die bestaan uit natuurgeesten, natuurelementalen en elementalen. We hebben het veel gehad over de natuurgeesten, die we veel kennen in onze Winti-religie. En we hebben het daarnaast ook gehad over de natuurelementalen, die een combinatie zijn van de elementen. En de geesten, die in de werkelijkheid van onze aarde zitten. Onze aardse werkelijkheid is aarde, vuur, water, bomen, bos. Onze werkelijkheid bestaat daaruit. Dat is Mama Aarde, de blauwe planeet. Maar onze werkelijkheid bestaat ook uit emoties en alles wat we voelen. Vandaag wil ik het kort hebben over de elementalen. Want daar hebben we het nog niet veel genoeg over gehad. De elementalen, die maken eigenlijk onze werkelijkheid. Alles wat we zien, bestaat uit de 4 elementen. Als we vuur zien, dan is het een jeje, het is een intelligentie. We weten inmiddels ook haar naam. Vuurelement, die is een rokomang. Het is een zij. Ze werkt voor Mama Aisa en haar naam is Dibariel. Het is geen engel. Engelen hebben ook namen die eindigen op L. Maar dit zijn, als je ze dan engelen wil noemen, want engelen betekent niks anders dan boodschappers. Maar wij noemen ze geen engelen, wij noemen ze rokomangs, kinderen van Mama Aisa, van deze planeet. Ze zijn onlosmakelijk verbonden met de planeet. Net zoals hoe wij als mensen ook onlosmakelijk verbonden zijn met deze planeet. Want onze hele opbouw van ons lijf, onze materiële lijf, bestaat uit de elementen waaruit deze elementalen gebouwd zijn, die ze zijn, en waarvan deze aarde is opgebouwd. De 4 elementen. Ether is dan het 5e element. Men heeft het vaak dat je de mens kunt voorstellen als zo'n pentagram.
een 5-puntige ster met hoofd, arm, been, been, arm. Vooral als je dan staat met uitgespreide benen, je armen uitgeklapt, dan stel je een ster voor. Een ster zoals wij die kennen in onze Surinaamse vlag. Met ide, toe armen, toe benen. Dat zou dan eigenlijk symbool zijn voor de aarde, de aardse werkelijkheid. De 5 elementalen die wij dus kunnen aanroepen en kunnen vragen bij het uitvoeren van handelingen waar wij eigenlijk als wezens op aarde eigenlijk bevoegd zijn om dit te doen. De elementalen, die zijn er om ons te helpen. Ze komen voor in ons lijf en buiten ons lijf. Heel veel religieën en heel veel mensen en oude levenswijzen, zienswijzen, religieën, konies en sabbies, die zijn op de hoogte van het feit dat de aarde haar natuurgeesten en haar elementalen heeft. Alle profeten zijn hiervan op de hoogte. En er zijn zelf verhalen in de Bijbel dat mensen zich konden verplaatsen van de ene naar de andere plek door gebruik te maken door de hulp van deze elementalen. Men kon ze aanroepen omdat ze er zijn om ons te helpen. Ze helpen niet iedereen. Voordat ze je helpen, moet je natuurlijk in staat kunnen zijn dat ze je kunnen bereiken. Want deze wezens die zijn niet met onze ogen te zien, omdat ze in de 4e dimensie van deze aarde wonen. Ze hebben een trilling wat zo snel en zo hoog is, dat wij ze niet met onze ogen kunnen zien. Niet iedereen. Er zijn mensen, maar die mensen zijn er weinig. Dus wat is de elementaal? Een elementaal is eigenlijk goddelijke levenskracht of bewustzijn. Goddelijk levenskracht, dat wil zeggen, God heeft hem kracht gegeven. En als hij bewust is, een elementaal, dat wil zeggen, hij heeft kennis van goed en kwaad. Deze elementalen, die hebben dus emoties. Ze zijn ook geschapen net als wij, door God. Dus ze hebben ook liefde naar God toe. Liefde naar mama Aisa. Liefde naar jou. Ze hebben hele bewuste goddelijke emoties. Ze zijn wijs. Ze begrijpen. Ze zijn intelligent. Als we naar de aarde kijken, hoe het op de aarde gaat, is dan weer spiegeling van hoe de elementalen zich voelen. Hoe het met de mens gaat, is er weer spiegeling van of de mens in balans is met de elementalen in zijn lichaam. De elementalen in de mens zijn lichaam zijn in contact met de elementalen of met de elementen in het aardse lichaam. Die twee kunnen met elkaar praten. Als de mensheid in zijn land, in zijn huis, op zijn aarde in balans is, dan is zijn omgeving, is zijn land en is zijn planeet ook in balans. Als we nu kijken hoe het op de aarde eraan toe gaat, dan zien we dat onze aarde, onze planeet, uit balans is. En het is niet zo dat de elementalen slechte wezens zijn, want ze willen hun eigen planeet natuurlijk niet in chaos en in disbalans brengen. Als de elementen zich niet houden, want ook zij zijn gebonden aan regels. Zoals hoe wij mensen aan regels gebonden zijn. Ook zij hebben wetten en regels. En ook zij houden van balans.
Hun balans heeft alles te maken met hoe de mens zich op aarde gedraagt. Doordat de mens, de hebzucht van de mens uit balans is, raken de elementalen uit balans. Wordt de aarde ziek en wordt de mens ziek. En als de mens ziek is, en als de aarde ziek is, dan krijgen entiteiten de gelegenheid, slechte entiteiten, entiteiten die in disbalans leven, die krijgen dan de overhand. En dan krijg je dan te maken met een planeet waarvan de 4 elementen, de elementalen, helemaal berserk gaan, helemaal. Er gaan er dingen op dat planeet gebeuren die we eigenlijk het liefst niet hebben. Dan is de wereld uit balans. Want wat wij zien op aarde, met de vulkanen, met de overstromingen, met grote hagelstenen, met stormen en winden, en het wordt erger, is eigenlijk een reactie van de elementalen op de negatieve acties van de mens jarenlang. De jarenlange negatieve actie van de mens. Wanneer ze dit laten zien, dan laten ze eigenlijk zien dat Anana en Tata Jou en Mama Aisa eigenlijk naar ons kijken en de sik de ide. De luku van unulik kinderen van een dom. Omdat we nog steeds op zoek zijn, denken dat datgene wat we doen zijn, de materie die we najagen, dat daarin ons geluk is. We zoeken niet naar wat eigenlijk in de gospel staat en wat onze voorouders aan ons hebben overgeleverd. Dat aarde is tijdelijk. We zoeken niet naar het eeuwige. En omdat Tata Jou, Mama Aisa en Anana zijn geestelijke wezens, zitten ze naar ons te kijken van we last ons revi in de materie. En dat verdringen. Nou, familie Beren, dat heeft dan weer te maken met bloed. En bloed, dat is dan weer de drager van de ziel. Het is dan weer DNA. Heeft dan weer, op Jevasie praten we dan weer over bloed. Lekker nummer. Zoals we hebben gezegd, elementalen. De elementalen zitten in ons lijf, maar ook in onze omgeving. En het zijn zelfstandige, wijze intelligenties, gemaakt door onze scheppervader. Ze kunnen liefhebben en ze hebben emoties. Elementalen vormen het laatste onderdeel in het scheppingsproces. Wat wordt daarmee bedoeld? Het scheppingsproces is nog steeds gaande. Ze zijn eerst geschapen, want zonder hun zou onze planeet geen vorm kunnen krijgen en zou ons lichaam ook geen vorm kunnen aannemen. Ze zijn eerst geschapen als gedachte. Alles is geschapen wat er is, komt uit onze scheppervader. Degene die ons schept, dat is het woord. Wij noemen hem Tata Jou. Ze waren eerst een gedachtevorm. Op het hoofdgoddelijke niveau waren ze een gedachtevorm. En ze zijn geschapen op dit niveau. Het fysieke niveau wat een lager niveau is. Het is niet zo fijnstoffelijk als de geest, maar het is steeds meer verdikt. Want een geest kan je niet zien, het is vluchtig, het is net als gas. En een lichaam is veel meer dikker, want het lichaam kan je vasthouden, net als een boom, net als een bank. Alles wat er is, bestond eerst als gedachtevorm in de mind van Tata Jou. Wij noemen hem Tata Jou. Andere mensen noemen hem Jezus. Andere mensen noemen hem Jehovah. Anderen zeggen weer Yahweh. De Rastas zeggen Ja. Wij Surinamers, in onze Winti-religie noemen we hem Tata Jou. En omdat hij in de man is van het geestenrijk, maar ook de basis van onze natuur hier op aarde.
Hij is baas van die yin en yang, die geestelijke en die materiële wereld. Want mama Aisa is een geest. En hij is Edemang, want hij is haar zoon. Omdat hij enig geboren is, Awaka Gruntapuja zo. Dat bij jou is geen Winti, hij is Edemang van de Wintis. Dat bij jou tekis ching, van minanga you tekis ching, Awaka Agruntapudisi. En Awaka en Ashi Aladeng werelddeel. En Asja koni nanga sabi kong in heer Gruntapu. Hij is geen Winti, daar moeten we ons van bewust zijn. De Wintis doen wat hij zegt dat moet gebeuren. Uit liefde voor hem. En omdat ze hem als leider hebben geaccepteerd. Hij is het woord. Zijn woord is wet. Omdat hij onderdeel uitmaakt van een council, van onsterfelijke wezens. Wij leven in zijn koninkrijk. Alles wat wij hier hebben, dat is een gedachte van hem geweest, van Tikis Ching. Dus de elementalen, die zijn de laagste, fijnstoffelijke bouwstenen. Zij zijn levende bouwstenen, waaruit onze hele fysieke wereld is gemaakt. En zij openbaren en manifesteren onze fysieke wereld, inclusief onszelf. Dus dat wij er zijn, komt door deze intelligente wezentjes waarvan onze lichaam is opgebouwd. We hebben al gezegd, ze zijn lucht, vuur, water, aarde en ether. Dus zij vormen de elementalen, de onderste schakel, in een heleboel van creatieve processen die aan de grondslag liggen van onze schepping. Zij zijn de laatste bouwstenen, net zoals wanneer we naar een huis zouden kijken. En we zouden dan die grote blokken, cementblokken, hoe noem je dat, die bouw, hoe noem je dat, de bigistom, waarmee je dat huis bouwt. Dat zijn deze 4 elementen. Het zijn er 5, maar ik noem vaak de 5e niet. Dat zijn zij, de blokken stone, dat we potamakandra en dat we sminting. En als minti zou is minting konamakandra, dat na amofo voor uno het woord. Uno mofo elusu, uno mofo etai. Dus uno is minti ding, elementen konamakandra. En dan gaat dat umandu, als het ware, magie. On kan bouwen, on kan lussen, on kan beroken, on kan met contrasten vinden. Dus het eindproduct is zijn altijd deze elementalen van onze schepping, het eindproduct. Men zegt, en het is bewezen dat alles is energie. If I broko was dan sa ai eshi, sa inga fasori, I broko en kumbaka, en alus en schrift helemaal, dan vervalt het en dan wordt het weer energie. Omdat niks verloren gaat in deze wereld. Zelfs de undide moest dingen worden gebruikt door agruntapudisi. En ujeye ego baka na pe akmoto na yeye kondre. Dus nut no elasi. Men zegt dat de elementale als het ware het eindproduct is in de omvorming van kosmische, etherische stof naar uiteindelijk de vaste stof in deze fysieke wereld. Dus van etherisch komt hij langzaam naar vast. En wanneer het vast is, dan gaan wij er iets van maken. Dus het woord van geest naar vlees. Ja, en later gaat het weer van vlees naar geest. Ieder mens, ieder levend wezen, en zeker wij als mensen, we hebben allemaal onze eigen lichaams
elementaal. Een soort van edemang van de elementalen in onze lijf. En deze lichaamselementaal van de mens, dat is een combinatie van de 4 genoemde elementalen, van de 4 genoemde elementen. Wij, Surinamers, hebben het een naam gegeven. We noemen het eigenlijk onze kra. Dus onze kra, die is een combinatie van de 4 elementalen, van de 4 bouwstoffen, dominante bouwstoffen in ons lichaam. En het is intelligent op zich. Daarom hebben wij ook kratafras. Het is een intelligentie waarvan wij ons vaak niet bewust van zijn. Maar het is er wel. Ik ga weer een pokoe zetten en dan komen we verder en dan gaan we het hebben over de kra. Omdat de kra geleid wordt door emotie. En de kra kan de emotie voelen van de elementalen in ons lijf en in onze omgeving. En die emoties die voeden elkaar. Nou, we gaan even naar een pokoe en dan gaan we verder kijken, kort praten over de kra en hoe de kra eigenlijk in verbinding is met onze omgeving en met emoties die in onze omgeving er zijn en die ons kunnen beïnvloeden op een positieve manier, maar ook op een negatieve manier aan ons dus, om ervoor te zorgen dat we onze emoties onder controle hebben. En dat we ons bewust zijn, vooral bewust zijn, dat eigenlijk onze omgeving vol zit met emoties. En dat onze kra, onze subtiele lichaam is, die op deze emoties reageert. Want emoties blijven heel lang hangen, ook al is iets al lang gebeurd. Maar die emotie kan nog vaak een paar uren blijven hangen en soms dagen. En er zijn ook gevallen dat als iets heel heftig is, dat emoties heel lang kunnen blijven hangen op een bepaalde plek. Ze kunnen vasthechten aan voorwerpen, aan plekken, aan kleding, aan wat dan ook. En onze kra is daar heel erg gevoelig voor. En we gaan verder met de kra. Wij Surinamers, wij zeggen kra als we het hebben over eigenlijk onze ego, onze kleiner zelf, onze mental mind, onze mental person, onze kleiner zelf. Hè? Het is niet de groter zelf, want die hebben we ook, die staat meteen in verbinding. Dat is wat we moeten worden, dat is wie we zijn wanneer we gemaakt zijn door Anana. Wanneer we naar de aarde komen, zitten we in een afgescheiden vissenkom als het ware. En daar moeten we met onze kracht gaan leren om te groeien. Om datgene te worden wat we waren. Want op school leren we over een evolutie. Dat wij van apen afstammen en dat we groeien naar mens zijn. Maar de heilige boeken hebben het erover dat we Jezus waren. Groots waren ook als je kijkt naar het verleden van de mensheid. Vooral van bruine mensen. Dan zie je dat we grote piramides hebben gebouwd en dat onze mensen veel meer wisten dan wat we vandaag aan de dag denken te weten. En onze mensen wisten zeker ook dat niet alleen datgene wat het oog ziet bestaat. De wetenschap van nu heeft heel veel ontkend. De onzichtbare wereld waar wij in geloven. Want wij hebben nog niet die religie als bewijs. Dus op elementniveau is de kra degene die bestaat op etherisch niveau
als intelligentie die al deze 4 elementen heeft, inclusief het etherische. De kruis gelijk aan onze ego, onze kleine zelf, onze mental person. Zo heeft ook de planeet een hoger zelf, de ziel zelf, die uit Jeyekondre naar de aarde is gekomen. Maar het heeft ook een kra, onze aarde. En dat is haar etherische elektrische lichaam. Dat noemen ze de ley lines. Of de lijnen. Dat is een etherische veld rond de aarde. Die bestaat uit de etherische elementen zoals ons lichaam dat ook heeft. Wij zijn een kleine blauwdruk van deze planeet. Waar we in coexisteren met alle andere wezens die hier ook leven. En dan heeft ons hier geplaatst. Om met de regels van Tatayao koningen te zijn van deze planeet en haar directe kosmos. Om daar verwend te worden en datgene bereiken wat we zouden kunnen. De lichamen die we nu hebben zijn niet de lichamen die we hadden toen we als mens gemaakt zijn, die onze eerste ouders hadden. Zij hadden een ander type lichaam, een lichtelijk lichaam. Dat is het etherisch lichaam. Daar moeten we naar terug. Het lichaam wat wij nu hebben, omdat we naar de Fosisma Grondtapu is een op koolstof gebaseerd lijf. En alles in het universum bestaat uit koolstof. Ablaka buba nou een koolstof. Buba. En omdat alles uit koolstof bestaat en de elementen, doe je naar koolstof, kan je als blakabuba in principe veel meer dan wanneer je minder blakabuba hebt, wanneer je minder koolstof, minder pigment hebt. Het is niet voor niks dat er tapa grondtapu disi en deze grondtapu is gegeven aan Lucifer. Dat er alles in het werk wordt gesteld voor puur pigment, pigmentatie en om zoveel minder lichamen te hebben die blakka zijn. Omdat die lichamen kunnen gewoon veel minder. En Lucifer heeft de mens nodig om in een lichaam te kunnen die veel minder in aangelinkt is en veel minder in verbinding staat met de elementalen in de omgeving, in de mens. En de elementalen die dus ook meteen praten met wat er in de kosmos is. Want de kosmos bestaat ook uit koolstof. Dus wij hebben op koolstof gebaseerde lichamen. Zeker toen we onze etherische lichtlichaam verloren toen we uit het Hof van Eden kwamen. Aarde-elementen, waterelementen, luchtelementen, lucht- en zuurstofelementen, die zitten in ons. En ook de wezens, die intelligente wezens. Ze praten met ons. Het vuurelement bijvoorbeeld, die wijst een kracht. In de Oosterse leer spreekt men van de Kundalini-kracht. De Kundalini-kracht is een kracht die in ons lijf zit. Dat is wanneer wij in balans staan met eigenlijk alle elementen in ons lijf. De Wenyambung, Westribung en de in balans. Daar zitten we ook op het Kundalini-niveau. Dat heeft meer te maken met onze neurale activiteiten. Dat is meer Yeye, Sinwe. Zijn we in balans. Dat is wat men noemt eigenlijk de Kundalini-kracht. Het is nog veel meer dan dit hoor. Maar dit is niet de les daarvoor. Elementalen zijn 4-dimensionaal. Dus ze gehoorzamen niet aan de regels van hier deze aarde. Want deze aarde is 3-dimensionaal. 3e dimensie is de afscheiding. Waar we nu zitten wordt de afscheiding genoemd. Dus afgescheiden van
de natuurelementen van de aarde en met de engelen, rangen die in de spirituele wereld zitten. Een elementaal, als hij iets meemaakt, hij of zij, hij ervaart iets en door die ervaring heeft hij dan een emotie. Die emotie die hij dan heeft, wordt meteen gedeeld met zijn hele groep elementalen die in zijn groep zitten. Dus zij denken niet individueel, maar ze denken in groepsverband, de elementalen. Dus iedere ervaring delen ze ogenblikkelijk. Maar ze delen het niet alleen met hun groep, maar ook met de elementalen in de ruimte om hen heen. Dus ze delen het in je lijf, maar ook buiten je lijf. Maar daarnaast delen ze het ook nog met die andere elementen. In je lijf en buiten je lijf. Hierdoor zie je dat er altijd een soort van wisselwerking is in het menselijk lichaam en met zijn omgeving. Er is altijd een soort van overeenstemming met elkaar. Dus Saishting Efiri, die omgeving ook door Efiri. Dus je innerlijke werkelijkheid en je uiterlijke werkelijkheid, die praten met elkaar zonder dat je het in de gaten hebt. Ze stimuleren elkaar door gedachten en emoties. Ze stimuleren je innerlijke wereld en je externe wereld. Als je daar niet van bewust bent, dan ben je eigenlijk als een soort van zombie in een grondapodisje. Ben je niet ervan bewust dat jij, en zeker als je in Sayude, like Blakabuba, kan heel veel naar je toe trekken. En je kan, als je conscious bent, de elementalen in je lijf dusdanig voeden, dat ze dus jouw omgeving, met diezelfde gedachten die je hebt en de emoties die je hebt, kan je dus dat door laten drukken in je directe omgeving, waardoor je in staat bent om je omgeving te veranderen. Dat is wat onze mensen magie noemden. Maar daarnaast, je kan het ook nog op een hoger niveau brengen. Je kan dus ook nog de etherische lichaam van onze planeet veranderen. Dus je innerlijke wereld, je uiterlijke wereld, je externe omgeving en de leylijns, de etherische lichaam van Mama Aisa. En dat konden onze voorouders. Wij zijn het kwijtgeraakt, want we mochten heel lang niet lezen. En we mochten niks weten, want we hadden een voorsprong op alle anderen eromheen. Dus alle dingen kon je naar de tabidisi voelen, dat een praatding. Dat hij dan deed, moest leren alle de sandis baga. Maar de eerste stap is dat we weten dat we de elementen in ons lichaam, dat ze intelligent zijn, dat ze werken op basis van emotie en gedachten, dat ze elkaar beïnvloeden in je lijf en buiten je lijf. En als we het als collectief zouden doen, dan kan veranderd voeren zijn in Suriname, in Grondtapu. Oké, nou, waar zijn we? Onze voorouders, door dit soort kennis, konden onze voorouders doen wat wij vandaag aan de dag ons afzetten te vragen. Hoe hebben die mensen dit soort dingen gedaan? Ze konden bijvoorbeeld leviteren, dat wil zeggen, ik ben maar op een boembigistong, aan mijn gedachten. Omdat je tak naar de elementen voor de omgeving. Als toen je las in gewicht, of wie die ik kon de oping. Je kon teleporteren van de ene naar de andere plek. Het staat in de Bijbel geschreven dat hij jou dat deed. En ene kwam er een wolk is roting en hij verdween voor de ogen van mensen en hij kwam aan de andere kant terug. Ik weet, in het Nieuwe Testament heeft Paul dit ook gedaan. Hij verdween voor de ogen van een ander en verscheen een paar 100 kilometer verderop weer. Zo konden onze voorouders ook met elkaar praten zonder woorden. Dus al deze dingen zijn mogelijk. Maar we zullen toch studie moeten gaan maken van hoe we dit eigenlijk tot een soort van kunst moeten gaan verheffen. En hoe we ervoor kunnen zorgen dat we weer goed worden in deze dingen. Want het is onderdeel van ons DNA.
De elementale bijvoorbeeld met water. Water zijn emoties. Wij komen uit water. Onze planeet komt uit water. Wij zijn water. Dus dat wil zeggen, emoties. Moeten we iets mee doen. Ons lichaam lijkt misschien van vlees. Maar het is water. Voor meer dan 80%. We moeten iets gaan doen. We zijn in een tijdperk gekomen dat we weer de dingen moeten kunnen die onze voorouders konden. Want wij zijn kinderen van onze voorouders. En wij geloven in deze windis, deze elementale. En wij kunnen met ze praten en ze kunnen vragen hoe we dit weer kunnen oppakken en kunnen doen. Ik ben aan het einde gekomen van vandaag. Ik hoop dat jullie de volgende week weer bij zijn. En dat we dan verder kunnen gaan met de elementale. En hoe eigenlijk onze voorouders eigenlijk de magiërs waren die ze zijn geweest. En hoe het komt dat ze eigenlijk uit de geschiedenis zijn geschreven. En dat we niks meer horen van onze voorouders. Want we weten niet wat Jacob, Abraham, Mozes. We weten wel dat ze heel grote dingen hebben gedaan. Maar we weten niet wat. En het wordt tijd dat we dat weer weten. Dus ik ben Makeria. Ik hoop dat je de volgende week weer bij bent. Zorg ervoor dat je er bent. Want het wordt iedere keer spannender en leuker. Nou, dan ga ik een poek opzetten. Want dit is het einde. Heeft 3 principes en wetten. We believe we are people of God's choice. That's what we believe. We believe we're the chosen people.